De stichting Trotse Surinamer, TROSU, heeft vanmorgen het project Trotse Surinamer voor de derde keer gelanceerd. Dit keer op de OS Münderbuiten. De stichting heeft samen met de vicevoorzitter van het parlement, Melvin Bouva, door middel van het project speciale aandacht geschonken aan de jeugd van Suriname. Volgens Kelvin Koniki, voorzitter van het Nationaal Jeugdparlement en lid van TROSU, is het doel van dit project steeds weer een stukje respect voor de vlag, het wapen en het volkslied van Suriname aan te wakkeren en te laten leven onder de jongeren. En dan gaan we de dag zien dat de meeste scholen soms ervoor kiezen om geen vlaggenparade meer te hebben. We zien dat er soms ervoor wordt gekozen om de vlag door maar één persoon te laten hijsen. Zelf op bepaalde scholen heb je niet eens een vlag. Dus het is de bedoeling dat we zoveel mogelijk scholen proberen te identificeren. Om één het verhaal te vertellen op een kindervriendelijke manier. Er is een banner ontworpen, zelf door de organisatie, door de stichting. En op zo'n banner heb je de kleuren zeer op een makkelijke manier geïllustreerd. Volkslied en ook wapen hebben we erop gezet. Zodat de kinderen steeds weer tijdens de lessen door de leerkrachten, door de docentenleiding van de school in de gelegenheid worden gesteld om die op een zeer positieve manier, maar ook zeer makkelijk te kunnen leren en onthouden. Koniki zegt verder dat er in het volkslied veel woorden gebruikt worden die een krachtige boodschap zijn. Ze geven de richting aan waar de jeugd en ouderen naartoe moeten streven, benadrukt de NJP-voorzitter. Wij geloven in Young Adult Matership, dat jongeren samen met ouderen moeten werken. Het is niet de bedoeling dat jongeren alleen moeten gaan, maar wij geloven dat we de begeleiding moeten krijgen. En het volkslied helpt daarbij. Het volkslied zorgt ervoor dat we steeds weer als Surinamer bij elkaar komen. Het zorgt ervoor dat we het gevoel krijgen dat we één zijn. We zijn niet verdeeld, we horen bij elkaar en we zijn vrij. En vrijheid is een recht en daarvan moeten we gebruik maken. En al ben je geen Surinamer, maar je bent ingezeten en je woont hier, dat dien je respect te hebben voor onze vlag, voor ons volkslied en zeker voor, voor het wapen. Hoeveel kans van slagen heeft dit project? Want ik begrijp dat het nu aan de vooravond is van Srividentie. Ik ga er niet van uit dat het een eendaags vlieg wordt. Dus vandaar mijn vraag, hoeveel kans van slagen heeft dit project? Nou, is goed om u te informeren dat het geen eendaagse exercitie is. Inderdaad, het is zeker de derde keer dat we dit doen. En zeker vanaf het begin was ik er. Dus we proberen steeds meer te verspreiden. Het heeft een soort, hoe moet ik het zeggen, een spreidingsbeleid. En dat proberen we zoveel mogelijk scholen te bereiken. Maar het is een proces. Het gaat niet 1, 2, 3. Sponsoren moeten er zijn. De financiële middelen voor te creëren, maar er zijn mensen die bereid zijn te ondersteunen. Dat was Kelvin Koniki, voorzitter van het Nationaal Jeugdparlement en lid van de stichting Trotse Surinamer. Hij sprak vanmorgen tijdens de lancering van het project Trotse Surinamer, dat voor de derde keer is georganiseerd. Het project is gelanceerd op de OS Münderschool.